op het draad, acrobaten, paarden, tijgers, olifanten en hele mooie hondjes. Kerstcircus Zeeland! We staan hier bij het jaarlijkse kerstcircus van Vlissingen en dit is première. We gaan nu even iemand interviewen die hier werkt. Nou, wat is om te beginnen uw naam en waar komt u vandaan? Ik ben Andy Vreeman, ik woon in Alkmaar. Alhoewel, ja, als je in een circus werkt ben je bijna niet thuis. Hè. Je bent constant onderweg. Dus ik ben zo'n 10 maanden per jaar onderweg en ja, hier nu in Vlissingen. Het is nu al de zoveelste première dat u hierbij bent. Bent u daar nog zenuwachtig voor? Nou ja, je moet zien, zo'n première, dat is eigenlijk net of je een winkel opent. En je ziet altijd mensen die eens een winkel moeten openen, dan zijn ze allemaal zenuwlui, dan moet alles op het laatste moment klaar. Nou, dat hebben wij iedere week. Dus het is best wel stress. Maar aan de andere kant, ja, zijn wij daar ook wel aan gewend. En ja, we doen dit hier in Vlissingen nu ook alweer voor de 5e keer, dus het begint wel een beetje erin te lopen. En is het altijd zo druk hier of is het alleen de eerste keer? Nou, we hebben in Vlissingen best wel leuk bezochte voorstellingen gehad de laatste 5 jaar. En ja, zo'n premièreavond heeft altijd wat speciaals. We hebben er een leuk bandje bij gedaan en dat soort dingen. En ja, de mensen zijn toch weer nieuwsgierig hoe ons nieuwe programma er ieder jaar weer uitziet. En ja, dat is toch een soort fundament wat je ligt. Plus dat het de enige avondvoorstelling is die we geven. Alle andere voorstellingen die zijn van 1 uur 's middags beginnen die of om 4:15 's middags. En dat is ook gedaan om mensen vanuit heel Zeeland, want daarom heet het ook Groot Kerstcircus Zeeland. Het is echt bedoeld voor de mensen uit heel Zeeland. Ja, je moet je voorstellen, zijn moeder met 2 kindertjes op de achterbank vanuit Schravenpolder, 's avonds nog eens een keer door ijzel en sneeuw naar Vlissingen moet, dat niet zo makkelijk gaat. Vandaar dat wij heel veel middagvoorstellingen hebben. Kerstcircus als het niet kerst is?
Dan zijn wij een gewoon circus wat onder de naam Circus Renaissance door Nederland reist. En dan gaan we gewoon in maart weer op pad, reizen het hele land door. Alleen met de kerst is het natuurlijk wel speciaal, al die mooie verwarmde tenten, alles in kerstsfeer, dat soort dingen. En het programma is wat luxer, we hebben wat extra dingen toegevoegd. En alles bij elkaar ja, het is even wat anders dan een zomercircus. Vindt u het erg belangrijk dat het met kerst extra speciaal is? Nou ja, kijk, we willen toch een beetje in die nostalgische kerstsfeer terughalen van vroeger. Vandaar ook ja, onze hele nostalgische uitstraling in kostuums en dat soort dingen. Die steentjes die in de voortent staan. De hele voorstelling komt dat weer terug. Dat vinden wij leuk. En de mensen spreekt het ook erg aan. Het geeft een hele intieme, warme sfeer. En dat willen wij graag overbrengen naar de mensen. En ook ja, lekker gezellig in de kerstsfeer. En tot wanneer kunnen wij het kerstcircus bezoeken? Nou, dit kerstcircus staat tot en met 2 januari. Dus vanavond is de eerste avond. Daarna doen we dagelijks voorstellingen om 1 uur en om 4:15. Alleen op 24 december hebben we geen voorstelling. En we hebben geen voorstelling op 1 januari. En voor de rest hebben we dagelijks iedere dag een voorstelling om 1 uur en om 4:15. Voor meer informatie kunnen mensen ook terecht op onze fantastisch mooie website. Al zeg ik het zelf, www.grootkerstcircuszeeland.nl.